binnen de visserijdagen van Warkum. Het idee achter deze visserijdagen is dat wij dus mooi zo min mogelijk energieverbruik onder zeil vissen. Onder zeil? Onder zeil. Dus alleen maar de zeil omheen. Geen motor aan. Maar het is dus al hier echt nog op de ouderwetse manier? Het is op een ouderwetse manier, ja. En we proberen zo vol mogelijk dingen zelf te doen. Het idee is gewoon dat die jongens die het hier omheen doen, dat die eigenlijk zo vol mogelijk het viskersvakje leren. Zodat ons voorouders visken hebben. En hoe is het zo bij dan om uit te gaan? Ja, mijn huid werkt hier in Warkum en die ziet wat bij die als vrijwilliger bij die oude skippen, de Week in en de Tesselolf. En Piet zie ik dat ik een keer en toen zei Piet van nou ja, we zien je jongeren. En heeft ik zin om een keer mooi te vissen. Maar laaksem. Nou, ik zei ik ging even naar en dacht van nou ja, waarom weet ik net, misschien is het wel hartstikke leuk. Dus ik dacht, Piet is een sympathieke man, ik denk van dat wil ik wel een keer mooi te vissen. Nou ja, op de jal van Piet Fut. En toen al laaksem, ik ging op die jal en het wie windkracht, wat wie het Piet? 8? Zit er tegen zin hoor, joh. Wat verdorie. Dat ging echt wel. Dikke onbaas bij. Ja. Nou, en machtig hut en machtig scheef. Ja. Nou, ik dacht, dit wil ik wel vaker doen. Dus ik denk, dit keer ik maar bij mij dan. Maar ja, het wordt nou gelukkig wat minder. Maar het is heerlijk. Hij had een gevoel voor. Hij had een gevoel voor, ja. En dat juist direct bij sommige jeugd. Daar ben ik, ja, je leidt dat net. Maar wat ken je dan? Of wat is dat? Goed net te vregen. We geen trode wien van nou moest dat die scoort pakken of dan moest dat pakken. Nee, dat gaat automatisch bij zulke jongens. Die er gevoel voor hebben. Je zult ook zo'n doen. Zij het voor het eerst op het roer zitten. Nou ja, ik zei maar niks, maar ik denk dat toen ik voor het eerst op het roer zit, toen ging het vol ozer. Ja. Nee, zij had er een gevoel voor. Ja. Er zit nog een soortje van die roodzakken in. Ja, gaat het halen denk ik hoor. Ja, je haalt het 15 pond. Jezus. Mooi, prachtig gerestaureerd vrachtwaantje wordt de vis naar de markt gebracht. En daar wordt het trodoerde, bleker, uit Staveren, veild. Nou ja, dat gaat op een geweldige manier. Er is maar één die dat zo mooi doen kan, dat is Doer de Bleker. Het gaat on, de radel slaat on! Goedemiddag, allemaal hartelijk welkom hier bij de visafslag in Warkum. Meisjes, denk, hou je hem goed even aan de regels. De hand opsteken, dat is levensgevaarlijk, want dat is hangen. 1,60, 1,50, 1,40 per pond. 1,30. 1,30, 1,20. Ja, verkocht. Nog een keer 3 pond van diezelfde Lemser. 1,60, 1,50. 1,50, wie was dat? Ja, verkocht. 90 cent, 80 cent, 70 cent per pond. 70, wie was dat? Oké, verkocht. 5 pond de rode beers. Ondergewaardeerd visje, hartstikke lekker. 1,50, 1,40, 1,30, 1,20, 1... Ja, verkocht. Ja, dat deed zo. Ja, oké, verkocht. 8 pond prachtige rode beers. 8 pond, 1,70, 1,60, 1,50, 1,40 per pond. 1,30. Ja, wie was dat? Ja, verkocht. Achter die kraandeuren.
3 pond bij je dan alleen maar 86, 3 pond. 1,50, 1,40, 1,20, 1,20. Altijd streeploos. Goeie. Maar goeie. Wat ben je onder dan? Ik ben het Ruud helemaal in. Op een hele milieuvriendelijke manier. Maar ja, Hara. Ik weet net dat jou er maar bekend bent, hè? Nee. Nou, je maakt je wissen wie het. Je doet er een drupjes verzorgingsmiddel op en dan ga je het Ruud helemaal in. En dan hebben heel veel mensen dit, die hebben last van strepen. En dan zeg ik altijd SOS, scheef skin. En dan ga je nooit meer strepen, meneer. Jo, heb je dat verhaaltje vaker dien? Dat heb ik vol wakker dit, ja, dat klopt. Dit is mijn werk. Ja, hè? Ja. Fulltime baan? Ja, of? fulltime baan. Ja, echt? Ja, al 16 jaar lang. Dus ik heb heel veel Ruud helemaal. En kun je nou zeggen dat je van je hobby je beroep maken, hè? Ja, echt wel. Ja? Ja, je laat mijn hele passie in. Ja, zeker. Ja. Er zijn meer hobby's dan alleen een skimmen uitzien, maar dit is oerlijk leuk werk. Ik zeg wel eens, aan je baan zie je, het werk zie je. En je staat er helemaal achter, dan is het geen werk meer, hè? Nee. Dan ben je gewoon bezig met je hobby. Ja. Nou, dat geldt voor mij, want als ik dan zegt je hier dit nog net, denk ik, die het op deze manier. Maar je hebt dat Ruud haast uit helemaal net. Gelukkig nog net. Nee. Hij wie was dat worden, moet ik zeggen. En toen hij laatst in de koude, maar de warm omwaaid. En toen werd hij nou toen diggels, maar toen zei die schilder, hij zei wie wel heel tegen glas worden. Dus ken ik haast niet door. Nou, dan zegt hij niet.